Friesland. Alle dagen night. Goejoen, waar is je 18 maart, steert de verkiezings. 14 partijen doggen erom mij, dus ben ik 14 listloekers. Maar, jo had je een flauw idee. Dat wist onderzoek uit al eerst. Je weet net wat het binnen, net wat ze willen en al hielendal net hoe ze het dan willen. Nou, daar doggen wij wat aan. Want de verkiezings komt hier alle werkdagen een listloekerdel. Van een goed peteer hoe de partij en de persoon. Dit is dus Jong Praters op de radio en op internettelevisie. Joert met de VVD-listloeker Klaas Kielstra. Welkom Kielstra. Dankjewel. Zet je wat senang hier? Ja, uitstekend. Ja, je bent Ja. wel een man van de media, show net optje in dit soort gesprekjes. Nou, als provinciale politici, die komen net zo heel veel in Nijs. Maar en uiteindelijk is het een bijbaan voor u. We houden ook een orenbaan erbij. Maar ja, in zijn campagne reist je er een beetje mee vertrouwd. Dus, Ja, maar praten hoe jezelf en hoe je partij en hoe de plan van die partij. Ja, dat is een appeltje eitje, of net? ja, ik denk dat de VVD een prima verhaal had voor Friesland. En daar wil ik graag over vertellen. En ja, en ik wil graag vertellen over waarom ik het doch en wat mijn eigen motivatie is. Dus ik zeg vreken maar raak. Ja, nou, mensen die jou de kranten lezen en goed lezen, die weten al dat jou hier zit zo'n. Want wij hadden in elk geval de volgorde wat openbaar afstemt. Ja. Dat er was een soort paspoortje van de politicus in de kranten staat, die dan jongens hier om tafel onskoot. En dan keek ik al een beetje een idee krijgen. Nou, daar voel mij wel wat in op dat het feit dat je hem net in het college zit, en dat is een beslissing die het jouw Jelien dus al vallen is, dat je hem dat nog wel altijd heel, nou, dat zit je hem dwars. Ja, dat wie een slechte periode voor u. Zo hier een won in je zit, bijna 2. En dan kom je er toch net in. Dat voelt u ze bord oud. De partij die wil aanskomen mocht, de FNP die hier in je verlen. Maar goed, politiek is politiek en soms gebeuren dat soort dingen. Maar ja, ik kan je voorstellen dat we net direct super enthousiast werden. Nee, maar politiek is ook vaak opportunisme. Hing je hem net gewoon even wat wikselgeld op tafel is. En werd trouwens eigenlijk net om je hem heen koelen? Of win je hem gewoon te dwes? Nou, ik denk dat het was wien. Wij hebben gewoon daar verteld wat we graag wonen. En al meer op een miraculeuze manier willen we eruit trekken. En ja, dat is toen een feit geweest. Nou, daar hebben we wel even aan wennen moeten. Maar ik denk dat de laatste periode dus knap hersteld en een hele goede oppositierol invult. Ja, ik initiatieven nam zelf investeerd en dus huis herpakt. En we hebben een kleer voor om bij de volgende college wel aan te sluiten. Ja, maar mij wel nemen we ook nog wel even waarom, Sjet. Het college jouwt hem zelf een heeg cijfer hoe het gong is en wat zal je bereikt hebben in de ronde 4 jaar hier. Ja. Je beoordeling is hoors, neem ik aan. Nou ja, het college die is al heel enthousiast over zichzelf. En daar valt nog wel wat op oud te doen. Ik bedoel... Naartoe is, wat dan? Nou ja, je zegt bijvoorbeeld naar TIALF, toch een van de belangrijkste dossiers van deze periode. Het wordt bouwd, dat is weer. Maar het oorspronkelijke idee werd toch heel hoog. We zo'n 2 banen bouwen. Het college kwam met een voorstel van 106 miljoen. En uiteindelijk is er 50 miljoen van Hoebleeuwen, iets meer. Ja, daar hebben we dus wel over vernuiveren, dat op die manier gang is. En uiteindelijk zo'n de 2 banen komen. Hè. De gedeputeerden zo uiteindelijk met de gilderpelje vanuit de samenleving, vanuit het bedrijfsleven en elders. En er is gewoon nooit wat maar gebeurd. We hadden echt nooit dus wat dat TIA-dossier, daarvan zeg je van nou, voor een hege waardering komt het college daarvoor in elk geval net in orde. Nou, een 8 wil het zeker net. Oké, TIA, ben er nog meer van dat soort dossiers waarvoor je zit? Eigenlijk is het dus gewoon een onvoldoende? Nou ja, ik moet zeggen, het Wien-dossier, dat speelt het eigenlijk nog volop. En dan met name de Wien-Moen. En dat met name het Wien-Moen-verhaal. Ja, daar had het college natuurlijk 4 jaar lang mee ombargen. En uiteindelijk gaan ze op zo'n december, en ik zie het letterlijk in je hele meter van nou, gaan ze een compromis sluiten. Waarbij ze zijn, nou ja, dan maar op de Oudsterdiek. En uiteindelijk gaat het CDA dat ik nog weer amandeert. Dus een amendement is in en vervolgens zijn eigen amendement amendeert. Ja, dat weer een buitengewoon miraculeus. Ik een heel gegriem. Maar betekent dat het totaaloordeel van jou als VVD-politicus is een onvoldoende van het college? Ja, ik denk dat het een onvoldoende. Een dikke onvoldoende? Een onvoldoende. Ik net met de hakken hoe de sleert. Krek net hoe de sleert. Ben ik weer mooie dingen Ja, zitten. ja, Okay. ja, krek net hoe de sleert. Stel nou dat je hem al in dat college zitten hier. Hier dan beter, hier Friesland er beter voor staan? Nou, ik denk dat we op het duurzaamheidsdossier, de Wiemoens, dat we er oren keuzes in maken hier. Dat we echt 4 jaar lang werken aan alternatieven voor Wiemoen.
Dat zien we zeker niet. Ik denk dat die al voor de oorsvoorstingen hier. En ik denk dat we in de keuze rondom Werkje voor Friesland, daar stoppen we uiteindelijk 300 miljoen in. De Paak en Beb hielden, de Nuon, dat we daar toch een andere keuze in Paak en maken. Beb hielden? Ja, zo zijn nemers dat ik wel de Paak en Beb hield. Oh. Waarom je dat zo? Dat weet ik niet. Nou ja, in feite is dat natuurlijk een stuk erfenis wat we kregen van het verleden. Ja, van het Toen wij de PNB energiebedrijven en zo. bedrijven hier via alle constructies uiteindelijk de Nuon. En die aandelen hebben we toen verkocht. Dus ja, een stukje erfenis. Nee, maar ik ben van de week kreeg webpaken. Ja, viel het ja. mij wat meer ontsprutsen Ja, dat het niet is op ja. Pakers en Beppers gaat. Precies. Maar dat volslijn terzijde. Maar ik wil eigenlijk met die vraag van hier ter oorzaak jongen uit het VVD-college ik onjaan dat die marges vaak maar verrekt al iets binnen. Hè? Ja, maar je kent daar wel toch wel keuzes in maken. En je kent er wel heel bepalende dingen in waan. Ik bedoel, men had met name rondom Wien toch wel voluit kiezen voor Wienmoen. En er zijn interessante alternatieven. En dat is toch wel heel belangrijk. Dus, maar is in meer je collegepartij werd dan wie je bevoorleving komt. Dan wie het compromis dat het er nog wat wij rommelig uitkwam is, dat hier er net kwam. Wij hier investeert vanaf het begin in alternatieven voor Wienmoen. En dat hadden ze net niet eens. Ja, om al je politieke redenen hadden ze dat besluit maar uitsteld en uitsteld en uitsteld. Toen hadden ze Friesland voor de Wien in het leven op. En die had de hele provincie ondersteboven hellen. Heel veel emoties. Heel veel dwarpen die Simmer kon roeren kwamen te staan. Families die Simmer kon roeren kwamen te staan. En uiteindelijk hadden ze daar niks mee dienen. En dat vind ik echt wel verwijtbaar. En vervolgens kom je op Zandje in december in die belangrijke vergadering. Ja, en dan wordt er toch maar wat enorm rommelen. En dan, maar tot in mei de vergadering wil Iepen. Toen pas willen het besluit tegen, of in ieder geval... Als kreeg op tiert. Ja, ik kreeg op tiert, maar ja, dan ben je dus wel bijna op jouw hier onderwijs. Ja. Ze hadden gewoon van schutscoot. Maar dat hele Wien-dossier, ben je het in alle vormen van Wien-energie? Is het ouderwets? Het is sowieso een ouderwetse techniek. Hè? Ik bedoel, een eeuwlien stonden die dingen al in Amerika. Nou ja, ik zie altijd die dingen, alles een geweldig uitvinding wist wie hier de hele wereld wel vol stond met die dingen. Dat is blijkbaar net zo. Nou, we hadden in Nederland heel lang droege voeten van Wimmoen. We hadden Noord ermee meerlijk kennen. Ja. Hoe zie je dat in mooi Fries? En neem maar op, bij Nederland had ik wel een traditie mee leven van de Wien. Ja, nou ja, als je de Wiemoen, zeker toen de drooglegging van de polders, dan werd natuurlijk een hele situatie. En toen moest je eigenlijk mijn werkje in die moen. Maar het is ouderwets. Het is een volstrekt verouderde techniek, ja. En je bent dus Wiemoen, dat is helder. Maar die dwarsmoen, daar ben ik dwarpen, die ben er heel wies mee. Nou ja, we zien weer 170 megawatt wekken we op aan Wienmoen. En dat hoef je net niet onmiddellijk te saneren. Net verder uitbreiden met grote windturbineparken. Dus dan mag je gewoon in fase gewijs daar hoe nijtinken. Je moet eigenlijk toch proberen om in deze periode, en dat is voor u een belangrijk punt voor in de coalitieonderhandelingen, een soort energie-deltaplannen voor Friesland ontwikkelen. Okay. Waarbij je over een aantal collegeperioden hinnen gewoon een goede strategie ontwikkelen. Ja. Want dit is we praten nou al over coalitieonderhandelingen, dus Safir komt het in elk geval wel dat je hem... wij zullen sowieso uw punten op tafel is het. Dat is maar je hebt nog, terwijl de kiezer groot genoeg maken worden om een serieuze coalitiekandidaat te wezen. Zeker, en dat ben we sowieso. Maar dan de naam besluiten over Wien Energie ik weer van tafel? Nou, we hebben wij een politieke veeg aan Heerenveen. En daar had de fractievoorzitter van de Tweede Kamer, Albert Zijlstra, aanjong dat wij dus net alleen nog bliem te staren op Wiemoen. Maar dat er ook andere vormen van duurzame energie binnen. Ja, toen had de lidsleden van het CDA zei van Zijlstra zei het boeten de Kamer wel eens horen dingen als in de Kamer. Ja, daar snap ik dus helemaal niks van. Want volgens mij jouwt er daar een goede uitwaai in een ingewikkelde discussie. Want dit is de eerste tranche, die 25 en heel. Het vermoeden is dat er, of dat weten we voor zeker, in 2023 komt er een nieuwe discussie, hoe nog meer. Dus om nou net weer in diezelfde valkolen te stappen, om best een ingewikkelde discussie te gaan aankomende 4 jaar hier, denk ik dat het noodtijd is om manier en alternatieven te beschermen. En dan mag je vanaf het begin maar mooi verhaal, maar nou net een antwoord op een vraag. Die namelijk van, maar dat dossier weer op tafel met een herziening van het besluit zat het naam is, voordat het daar een VVD-deelname in de nieuwe coalitie komt. Ik denk dat er Iepening genoeg in inderdaad. De minister had er nog geen besluit nog. Ja, maar je kan wel even gewoon ja of nee zitten, kom op. Ik denk dat het van tafel of niet? Wij moeten Shen of het besluit wat er nou leidt. Ja, natuurlijk met je daarna Shen, maar uiteindelijk moet het herroepen worden
Of kan de VVD ik mij in een nieuwe coalitie wil zit toch uitvierd wordt? Ja of nee graag? Gewoon ja of nee? Wat u betreft, maar was kritisch in naar... Ik ben hem net ja of nee? En wat u betreft, het aantal megawatts wat opgewekt moet worden met Wiemoen, dat een stuk minder. Ja, maar Dus er leidt al een besluit, dus het mat van tafel. Dus het moet aanpassen aan de nieuwe realiteit. Ja, maar dat is geen nieuwe realiteit, want de realiteit waarvan je vindt dat die er al heel lang is. Maar daar had een meerderheid in de steed een oorzaak besletten. Maar dat moet weer op. Een meerderheid had er nooit wat maar dienen. Het wordt even, maar dan komt het al wel. Is dat nou typisch iets voor een politicus, dat ze eerst heel lang bevregen worden maar voordat ze ja of nee is? Nee, maar de dossiers ben vaak ingewikkeld en lastig. En daar wil ik besluiten al verste enorm. Dus daar mag je net al te lichtzinnig mee omgaan. Dus de wereld is in de wurg van one-liners. Sommige problemen die leren zich daar nog helemaal even net voor. Die zijn wat ingewikkelder om het in one-liners deel te zetten. Ja, we worden traind in heel kwart de beeldschap deel te zetten. En soms lukt het, soms mag je gewoon even wat meer. Maar de context keppen wat binnen... Maar je hebt mediatraining gehad, maar je hebt nooit getraind om ja of nee te zeggen. Ik had er tot 3 keer daar uitdrukkelijk naar vregen wordt. Ja, zeker worden we daar wel in traind. Maar we worden in traind om het verhaal even duidelijk en helder uit te lezen. Ja, nou, je hebt geen eigen antwoord en dat is gelukkig ik weer zo. En sterker nog, Jogien Jong zelfs over het platenlistje. Want bij dit programma jet ik dat we een idee krijgen van de politicus. We praten net al in hoe politiek zullen de meesten dadelijk ik wil vernemen. Maar we jet ik naar muziek die het jou uitkeert. Nickelback zit er ook als eerste op. Ja. Waarom gaan we hier mee onder slag? Waarom moeten we dit jaren? Nou, ik ga net een hele uitgesproken smaak van muziek. Ik vind alleen nog Nickelback een mooi tempo-nummer. Als ik het in de auto had, dan riet dat wel lekker, zeg ik maar zeggen. En de tekst is een beetje van Helliet Ruud wat erin zit elke dag weer. En dat vind ik dan wel, dat spreekt me dan wel aan. Dat is wel een, dat lukt mij ook niet elke dag, hè, maar dat is wel een beetje als ik erin zit, zeg ik maar zeggen. If today was your last day, Nickelback. My best friend gave me the best advice. He said each day's a gift and not a given right. Leave no stone unturned, leave your fears behind. And try to take the path less traveled by. That first step you take is the longest ride. If today was your last day and tomorrow was too late, could you say goodbye to yesterday? Or would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. If today was your last day. Against the grain should be a way of life. What's worth the prize is always worth the fight. Every second counts, 'cause there's no second try. So live like you've never lived twice. Don't take the free ride in your own life. If today was your last day and tomorrow was too late, could you say goodbye to yesterday? Or would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. And what you call those friends you never see, reminisce on memories. Would you forgive your enemies? And once you find that one you're dreaming of,
you say goodbye to yesterday? Or would you live each moment like your last? Leave old pictures in the past. Donate every dime you had. And what you call those friends you never see? Reminisce on memories. Would you forgive your enemies? And would you find that one you dreaming of? Swear up and down to God above that you finally fall in love. If today was your last day. Leuke muziek van Nickelback. We draaien dit in deze editie van Jong Praters omdat de gast van Joert erom vrij gaat. En dat is de listlooker van de VVD, Klaas Kielstra. Kielstra, ik refereer al even aan het stukje dat het vanmorgen in de Jouwte Krant staan had. Onder het motto Friesland kiest. Is trouwens ook een website van. Dat heel soort zaken dat de Friese media melding van maken haar in het raam van de campagne. Ik waarop erom te vinden is. Ik het peteer dat wij hier nou live horen. En dan zeg ik in het paspoort. Ik onder de oren stien dat de meest inspirerende persoon Franklin D. Roosevelt. Nou, die komt net zo vaak voor op dit soort listjes. Waarom hij? Nou ja, de man had 4 termijn Amerikaanse president. Was natuurlijk in een hele moeilijke tijd. In een zware economische depressie. In 1929 start. Had er hulpvolle werken verzet. En het uiteindelijk natuurlijk wie president in de Tweede Wereldoorlog. En als je zegt de aanloop naar de Tweede Wereldoorlog, als je zegt dat vanuit het Amerikaans perspectief, dan had er op een buitengewoon zorgvuldige manier toch het Amerikaanse volk meenam in iets wat onvermijdelijk was, namelijk toch een deelname in de Tweede Wereldoorlog. En nogmaals, in 7 december 1941 aanval op Pearl Harbor. Ja, dat vind ik echt de ommekeer. Toen kon de Amerikanen net oors. Maar daarvoor weer een heel traject al door hem regisseerd. En nou, daar heb ik wel respect voor. En, nou ben je al van 4 na de oorlog en toch ben je heel wat gefascineerd door die Tweede Wereldoorlog. Hoe Ja. komt dat? Nou, ik hier die fascinatie altijd al. En dat weet ik net. Sommige mensen die vinden, ik vind auto's ook leuk. Maar de Tweede Wereldoorlog vond ik altijd een fascinerend onderwerp. Ik had net als zelf als militair in het Midden-Oosten zitten. Dus dat bloedt wel een beetje nou, omdat ik zeg maar vanuit mijn eigen ervaring, weliswaar een geloren setting, maar ik bied er wat. Maar dan ga ik echt militair west. Je bent op uitzending west. Jazeker. Ja. Dus, maar daarvoor had ik die fascinatie ik al. Maar wat er al je bad is in die periode. En de enormheid van wat dingen die toen gebeurd binnen. Ja, dat vind ik wel fascinerend. Hoe dan ik weer een hele wereld zich daarna herstelt. En hoe die verhoudingen dan ik weer tot stand komen. Dat is toch wel fascinerend. Nou, toch van dat macro-verhaal even naar het micro-verhaal. Namelijk dat verhaal van jou, die uitzendingen. Je had in het Midden-Oosten west. Ja, Libanon, ja. En hoe ben je weer omgegaan? Want bij een heel soort mensen gebeurt er dan wel wat. Ja, nou, ik ben daar goed uitgekomen. Ik ben nog wel heel jong. Maar ik geloof net dat ik daar hele gekke dingen van hoorde gehad. Maar ben je er wel terug voor oren? Show je oors naar de dingen? Ja, dat vind ik. Ja, ja. Als je de West binnen, en dat zal ik oren misschien in de oorlogsetting ik wil mij maken, dan maakt je meestal druk in Nederland om dingen waarvan ik denk van, goh, maar is dit nou zo druk om mij? Zorg ik eens naar de dingen die wel mooi binnen en wel lukt binnen en je net altijd naar die liedse dingetjes. Militair dit uitsturen, ben wel een verrekte jong, hè? Ja, over het algemeen wel. Ja, over het algemeen. Te jong? Ja, ik weet niet hoe het nou is, maar ik ben nog maar 18. Dus, en ook nog zo naar mijn jongen, mijn zoon, die is 15. En denk ik, nou, toen ik het leger ingang, toen wie ik nog niet eens 18. En denk ik van, mag ik me voorstellen, die jongen van mij wordt 12 jaar hier. En dan, als je dat zou beschouwen vanuit dat perspectief, dan ben je inderdaad nog vrij jong, ja. Waar woon je het leger in? Nou, ik moest voor mijn nummer. Hè, en toen zei ik van, nou, dan word ik wat van meisje. Dus dan had ik me inschreeuwen daarvoor. En toen ben ik geselecteerd. En toen had ik de opleiding Troran. En met goed gevolg. En maat of 6. En toen ben ik uitzon. Ja.
Maar ik wil eigenlijk ook nog even naar de Lietse Klaas. Dus nog 4 voordat hij 18 was. Waar ben je opgegroeid? Drachten. Als zoon in een huishouding. Ja, Van wat voor huishouding? ja, een echt CDA-nest. Oké. Ja, ja. Dus mijn huid is wie koster bij de gereformeerde Sjerken in Drachten. Ja, dat kent ik haast net Studie over. Sjerken, Dat kon dus- haast net over in die tijd. Ja. Dus, dus daar ben ik opgegroeid. En dat wie wat in de verzuilde tijd nog. Dat is zeker in de verzuilde tijd. Dus win je bij de Tjerken, dan win je in dat geval bij de AR of het CHU, of weet het CDA. En je leest het Dijblad. Ja, ik lees het Dijblad Ja. en de NCV-gids. Ja, Ja. Dat weer wel makkelijk eigenlijk. Hè? Dat is weer een heel helder en overzichtelijke wereld. Ik bedoel, je ziet het in een bepaalde zuil. En dat vaart niet net, zei je. Hè? Ik bedoel, maar je leest wel en je dient wel die dingen die in die zuil gebrokkelijk winnen. En daar boeten, zeggen je, net zo heel gauw. Nee. En dat voelde ik in net, die hè? drachten weer net volle oors trouwens. Nou, Dat is dat een is- hele grote brede zuil. Precies, precies. En dat hoorde ik net. Want die zuil, die hier ik alles zo'n beetje in zich. Hè? Ja. Om zeg maar te leven. En, Maar is het omdat die zuil uit hemzelf op een gegeven moment toch verdween, dat je daar uit wijrekken binnen, of hij een bewuste karma komt te zeggen, hier wil ik net meer bij jaren, ik ging de kant van het liberalisme op. Nou, dat hoe komt je dan? Hè? Je komt naar Boetendracht en je studeren en dan krijg je een oren wereld en dan kom je met oren mensen in contact. En op een gegeven moment dan ga je er naar te denken en dan denk je van ja, een aantal zaken ben ik er toch wat minder mee eens. En dat is niet eens heel bewust, maar daar heb je een minder gevoel bij. Ja. En Je dan- zet niet je daar net zien oor. Nee, ik kan me er nooit zo heel erg zijn uitzet. Maar op een gegeven moment, ja, dan gaat het leven, dat klinkt wat zwier, maar dan gaat het zaterdag te gaat. Ja, maar daarin match je vaak keuzes. Het is net dat het je al je maar oerkomt. Je neemt zelf ook een bepaalde Zeker. oorslag wol of schrik Zeker, net. zeker. Nee, maar dat is ik zo. Ik heb relatief in het bedrijfsleven gewerkt. En dan krijg je wel oren, wil je op een oren manier beïnvloed. Maar ga je Oski in naam van de Tjerken bijvoorbeeld? Ik ben net in het kerken. Nee. Is dat een bewuste keuze geweest of weer dat op een gegeven moment gewoon wat fot hebt? En Ja, en dat je is, weet het net meer? dat is op een gegeven moment is dat wat voortepte. En uiteindelijk, mijn vrouw is ik net van het kerken, dat is ik in Noordwest. Dus ja, dan gaat dat op die manier zo. En de keuze voor het liberalisme, de VVD in het bijzonder. Ja, nee, maar het liberalisme spreekt me ontzettend aan, omdat het gebaseerd is Maar op... kan je nog een moment bedenken waarop dat eigenlijk wat begon? Dat je dacht van, ik viel mij volle meer daar thuis als in die CDA-richting. Nou, ik denk dat op een gegeven moment dan misschien weet je hetzelfde dan het is, maar je bent gewoon je handel, je werkt je met mensen, je dogge dingen op je eigen manier. En dan één keer dan binnen mensen om je heen, die attenderen je daar op een bepaalde manier op dat je eigenlijk heel liberaal binnen. Nou, dan keer je er zo naar en denk hey, dat is toch wel een stroming die mij aanspreekt. En ik vanuit mijn studie heb bestuurskunde dienen. En daar zit ik heel veel politicologie bij. Weet je natuurlijk heel goed wat liberalisme is. En dan zeg je, ja, dat viel ik me eigenlijk wel bij thuis. Vaak Ja. is het zo dat mensen had tot een bepaalde stroming onlutsen vielen krijgt om bepaalde boegbeelden daarvan. Bijvoorbeeld in het liberalisme een Hans Wiegel. Dat krijgt het vonkje oorslaandocht of zo. Wie dat bij jou zo? Nou, nee, dat kan ik eigenlijk net zo zeggen. Nee, ik kan net zo dat een bepaalde persoon binnen in het liberalisme die mij zijn. Dat had ik net de zo. stroming en je hebt bestuurskunde die in. Ja, Mij al het idee van ik wil die politieke verhaal wel in of meer de ambtelijk bestuurlijke kant. nou, ik hier daar net zo'n first line plannen. Ik ga eerst hier en ik helemaal net in de politieke wereld actief was. En ik net in de ambtelijke wereld net. Ik hoor dingen bedienen. Ja, je kiest net samen voor de bestuursacademie. Dat kies je omdat je een perspectief in de achterholen hebt van een beroepsrichting die je onloekt, toch? Ja, nou, ik vond de publieke zaak eigenlijk altijd wel interessant van. Dus vanuit die optiek ben ik toen ik bezig ging bij bestuurskunde. En uiteindelijk ben ik de eerste hier net in te landen gekomen. Maar ik ga de publieke zaak en wat je dwaan kennen. Als ambtenaar, dat is redelijk beperkt, maar zeker als politicus. En had ik altijd heel interessant voor. Je kan echt een beweging opzetten. Je kan echt een verhoring aanbrengen in de maatschappij. Die gewoon, en dat vind ik nog altijd heel interessant. Ja. En dat is nog meer motivatie om met de politiek bezig te wezen.
Misschien perspectief bieden, soort dingen, vormjaan. Of juist net vormjaan, met name de vrijheid bieden aan mensen om De rond te bieden om mensen de paard te invullen. doen. Dat is buitengewoon interessant. Ja. Dan lees ik in jouw paspoort van de Morning Krant. Ik pak het er maar even bij. Hoe jouw werk. Ik ben concernadviseur informatiebeleid bij de gemeente Heerenveen. Ja, Als ik jouw zoon nog vraag hier, wat doet je hem heet? ja. Wat hier er dan zijn? Ik weet niet wat mijn papa doet. Maar Op gemeentehoes. ja, op gemeentehoes, ja. Nou, dat is ongeveer. Ja, een concern. En dat klopt dan wel. Maar Ja, nee, een concernadviseur informatie is eigenlijk bezig om beleid te formuleren een digitale organisatie. Dat is eigenlijk mijn hoofddoel. dat zei me nog helemaal niks. Nou ja, wij willen steeds digitaler. Ja, hè? had mijn computers te maken. Zijdelings. Hè? We willen steeds digitaler in onze manier van werken. De papieren organisatie die verdwijnt. Dus het wordt al digitaler, maar dat wordt ook al hier op een andere manier vormen. Workflow systemen. Op een andere manier werk ik via het internet. En we zien in de ambtenarij gewoon hulpvolle dingen ik van tevoren al aanbieden bij de burger, zodat je minder werk gaat intern. Nou ja, al dat soort zaken spelen mij in het vormjaar van een nieuwe organisatie. Ja. Je zoon had druk gelijk, hè? Dat er zei van, u zei het werkt op gemeentehoes. Punt. Nou, het is een wat ingewikkelde materie. In die zin dat het wat achter de schermen nou hier is. Het is een koppeling van systemen aan elkaar. Dus, Ja, ik vind het al je best. Maar maakt het nog wat uit dat jou Den Jonken op provinciaal merk ik nog politiek actief binnen? Want ja, bij de gemeente is ik een bestuurslaag dat ik politieke partijen actief binnen. Is dat nog helemaal? Als die VVD'er werd? Nou, dat valt wel reuze mee. Dat ken ik goed scheiden. Daar heb ik een interne functie en ik ben in de politiek ben ik gewoon bezig met de provinciale politiek. Ja, die had ik nog in de gemeente hier zitten. Klopt. Ja. Deal. En dat is ik een soort leider in de politiek, in de partijpolitiek van de VVD. Als je wat willen, dan mag je onderaan beginnen. Eerst wat in de gemeente en dan wat in steden en dan. Nou, dat is net verst, maar dat is altijd goed denk ik om in de rie te beginnen, omdat je dan zo dicht bij de burgers zitten. Dus daar weet je wat burgers bezighoudt. Dus daar heb je een directe link vanuit de politiek. En vanuit de provincie is dat wat meer op afstand. En dus ik ben daar op een iets andere manier bezig met politiek dan in de rieën. Ja. Maar de volgende stap is dus Tweede Kamer? Voorlopig is maar even jou hier nog in de steden. Ja, oké. Fjouwer, jou beloven wel. Ik meid je de volgende periode in elk geval houden. Ja. Ja, oké. Ja. Maar daarna, ach. Ja, ik nee, ben nog dat jong. zullen we hè. dan Ja. Stef Bos, zit ik op het lijstje? Ja. Nee, is dit nu later? Ik ben zelf ook een liefhebber van Stef Bos. Ja. Ik ben vaak ik teksten dit wel ergens zoek in. Dit keer op basis van de muziek, de artiest of de tekst? Nou, het is meer de tekst. Gewoon, het is interessant om toch eens in een wat melancholische buis ik me zeggen van, is dit nu later? Hè? Je bent op een gegeven moment ergens bereikt en dan zeg je van, ja. En dat zei hij in zijn versje van een soort overweging van, ja, is dit het nog wel eigenlijk wel? Ja. Nou, dat is nog wel een aardig thema. Dat hebben we al hier wel eens rest van, denk ik. Nou ja, en dat je wat mankelijk share willen, dan ben je bij Stef Bos wel op het goede Ja, adres. dan ben je daar zeker op een goede adres, ja. Is dit nu later? We speelden ooit verstoppertje in de pauze op het plein. We hadden grote dromen, want we waren toen nog klein. De ene werd een voetballer, de ander werd een held. We geloofden in de toekomst, want de meester had verteld: jullie kunnen alles worden, als je maar je huiswerk kent. Maar je moet geduldig wachten, tot je later groter bent. Is dit nou later? Is dit nou later? Als je groot bent, een diploma vol met leugens, waarop staat dat je volwassen bent. Is dit nou later? Is dit nou later? Als je groot bent, ik snap geen donder van het leven. Ik weet nog steeds niet
spelen nog verstoppertje, maar niet meer op het plein. En de meesten zijn geworden wat ze toen niet wilden zijn. We zijn allemaal volwassen. Wie niet weg is gezien. En ik zou die hele chaos nu toch helder moeten zien. Maar ik zie geen hand voor ogen en het donker maakt me bang. Mama, mama, kan het licht aan op de gang? Is dit nou later? Is dit nou later? Als je groot bent, een diploma vol met leugens. Waarom staat dat je de waarheid kent? Is dit nou later? Is dit nou later? Als je groot bent, ik snap geen donder van het leven. Ik weet nog steeds niet wie ik ben. Is dit nou later? Is dit nou later? Ik snap geen donder van het leven. Ik weet nog steeds niet wie ik ben. Is dit nou later? Beetje makkelijk, maar gewoon mooi. Stef Bos, is dit nu later? We draaien het omdat Klaas Kielstraat graag jaren wil. Hij is listdoeker van de VVD en om die reden Joen mijn gast in deze editie van Jong Praters. Al jaar in oren naar de steerteverkiezings van 18 maart verzels. Meestal die jeder edities van de week al jet ha. Iedere keer tussen zo'n en 8. En ik tak een week geven we daar trouwens nog mee terug. Die weten dat vast onderdeel erin is het associëren. Het verrassingsonderdeel, zeg maar. Waarbij ik mijn A4 pak mij 24 echt willekeurige namen, begrippen, situaties, neem maar op. Met de vraag onder gast aan tafel om daar direct associatief op te reageren. Het is dus net een quiz of zo. Dat ik erachter kom wel, als je wel weten wat een bepaalde persoon is of zo. Maar gewoon wat komt in je op als je dit jaar. Nou, ben je er klaar voor? Zeker. Nou, daar komen ze. Pak Paken de bril er wel even bij. Want dan maakt je tegen je fout niet. Appelskeer. Mooi plak. Vierleppen. Had ik nog nooit in. Geert Wilders. Net mijn man. Zinnenenergie. Prima vorm van energie. Zwarte Piet. Non-discussie. Apple. Hak. .frl. Ja, een goed initiatief. Bier. Lekker, maar wel mijn maten. Thuiswarg. Met goed op orde. Boekenbal. Elitair feestje. Studentenopstaan. Gaat nergens over. Kworbal. Mijn bern heb kworbal in zitten. Fiat. Maar niks met de meisje nou. Wietplantages. Net goed. VND. Verouderde formule. Netanyahu. Johan Cruijff. Overschat. Theater. Mooi. Wie is de Mol? Aardig programma. Gran Canaria. Heerlijk eiland. Johannes Riepma. Zei ik nee, weet ik niet. Zondagsrust. Snijnsreest. Ja, daar zit ik wat dubbel in. Jort Kelder. Aardige kerel. Skilge. Prachtig eiland. Ivo Opstelten. Goeie minister. Nou, met het laatste begin. Want we hadden al 24 gewoon. Ja. Ivo Opstelten, goede minister. Dan ben je ook een van de weinigen die ook die dat nog altijd vindt op dit stuit. Hij leidt onder vuur. Hij wordt wat ouder, viert wel eens wat, is wat onhandig in dingen. Ja, maar hij Ken bondjes net vinden die er al vinden gaat. En
Ja, nou, daar valt heel wat op oude dingen op dat verhaal van die bondjes. Maar uiteindelijk is het denk ik gewoon een goede minister. En als je zo naar de staat van Chinese... Ja, maar dat wil ik nog even net van. Hij is in staat van China. Maar gewoon jij mij hoe dat op dit stuit functioneert. Denk je dan van, yes, ik ben als die man op televisie op ben grutsk dat een partijgenoot is? Het is denk ik een goede minister. En hij had inderdaad wel eens in momenten in de Kamer dat het misschien wat sprankelder kan. Maar ik zoek gewoon naar de inhoud en dan ben ik er net ontevreden mee. Hij de minister-president, jouw grote politieke leider van de Weekend Nation in het debat. Zeker. Wat vond je van zijn reactie op die stelling dat jihadgongers daar beter sneuvel je kennen als dat ze weer omkeren naar Nederland? Ja, daar ben ik het 100% mee eens. Wil graag dat je dat even uitlegt. Ja. Nou, Want daar schrok ik van, Max. Ja, maar ik denk dat we die mensen, die IS, dat die zo verschrikkelijk aan de gang binnen daar op dit moment. Dat die hoeven net weer waarom. Die mensen die van Nederland daarheen gaan en die verschrikkelijke dingen nog eens ongekend. En daarbij komt, wij binnen ik met de luchtmacht aanwezig. En wij bombarderen ik dit. En we bombarderen dit net met bosjes blommen, maar we bombarderen net met bommen. En dan heb ik een doel van om die mensen uit te schakelen. Je bent honderden, duizenden, heitende memmen die het alle dagen hoe hun ben in zitten, die tussen elkaar maken had en die het niks oorzaken als bidden en smeken dat die ben weer omkomen. Stel dat een van die ben die keuze maakt, dan zegt ze, joh, ik hoop dat er alleen nog maar in een lijke sec weer komt. Nou, dat is volgens mij net zijn, maar als er een keuze maken moet worden, dan volgens mij had de minister-president net zijn, ik hoop echt dat ze sneuvelen. Maar de vraag is, als hij liever dat ze sneuvelen dan dat ze weer omkomen naar Nederland. Dat wie de stelling. Ja, nou, ik denk dat ja, je mij dat vinden, hè? Maar ja, dat, ja. dan Ja, maar ja, je moet- dat ik daar bijvoorbeeld van schrik, dat Ja. mensen dat vinden. Ja, nee, dat snap ik. Maar het is net mis wat ze daar doen. Van de gruwelijkheid is ongekend. Daar is geen discussie over. Nee. Dat denk ik mij geen niet in. Hè, maar het gaat wel weer om mensen. Ja, En dat mensen misschien ook wel eens verkeerde Ja. keuzes mee Ja. zien gaan leven. En daar Zeker. misschien ook wel weer een spiet van haar kennen. Nou ja, wij hoeven die discussie niet Nee. te voeren, want ik ben geen politicus. Je hebt 24 van die begrippen gehad. Ben er begrippen bij dat je zit, daar wil ik graag nog wel even op rondkomen. Of wat meer hoe zit ze? nou, Gran Canaria. Gran Canaria. Nou, vertel. Nee, een mooi vakantieland. Ik ging graag in. We komen de laatste 2 jaar ben net bij West helaas, omdat het gewoon te druk weer. Maar dat is heerlijk om er even op vakantie te gaan. En ik jij weer heen als naar Appelskeer. Nou, Ja, dan kom ik dan maar- wel eens in Appelskeer, maar Gran Canaria had een prachtige temperatuur. Ja, En, het klimaat is daar krijg ik fantastisch. wat beter. hè? Fantastisch, ja. Ja, je gaat dus niet, maar dan wist je net waar dat wie. Nee. Maar die had dus ook tweede prijs won bij The Voice. Het is een Frieske rockzanger. Oh, ja. Uus Ja, Johannes. ja, Ken nou jij? weet ik het weer. Ja, ja. Ja, nou ja, hier zit ik net zo in die brood. Wie is de Mal? Dat vond je dan nog wel aardig, die ook. En Jort Kelder vond je een leuke vent. Een soort mensen die vinden dat maar wat een beetje een eigen wijze. Ja, maar dat is nu het is wel een persoonlijkheid. En toevallig, ik ben van de week op Skielde en daar heb ik hem even getroffen. En ja, het is een bijzondere man. Het boekenbal, dat vond je dan weer aan de andere kant een opblaast. Ja, dat nog. vind ik dan wel een beetje een elitaire feestje. Is dat tenminste hoe het op mij komt. Dus daar hak ik ook net zo vol op mij. Nee. En Nee. bij de Apples zijn die hak ik. Ja, ik ga naar Apple, ja. Maar ja. is dat per ongeluk of ben je een echte Apple-man en word je niks oors haar? Nee, waar ik werkje, daar hebben we devices, dat die zo mooi is van Apple. Dus en ik ben helemaal gewend om met Apple te werken en dat werkt het prima. Dus zijn iPad en zijn iPhone en dat soort Vertel je wel een product van de naam, hè? Ik bedoel, het is een mooi systeem, maar Nou, het is op zich een heel innovatief, een intuïtief systeem. En dat werkt ja, voor mij heel makkelijk. Omdat je eigenlijk heel weinig slagen hoeft te maken om Ja. dat te doen met het apparaat wil je eigenlijk willen. Maar je bent liberaal, hè? Dus je wil graag vrijheden. Bij Apple ga je die net zo'n soort. Nee. Als je daar leest in al die voorwaarden, die betingsten, Ja, die je accorderen maar voordat je verder kan, ja, dan ja. mij eigenlijk niet meer. Hè? Nee. En hoeveel betaal je? Ja, maar het voordeel is wel dat je geen virussen hebt en alles wat hij mij te krijgen hebt. Maar goed, volgens mij zit het iets meer los van het liberalisme. Het is gewoon een heel goed en technisch apparaat. En het is nee. betrouwbaar en dat vind ik wel prettig. Je zit in de steden als stedenlid van de VVD. Je loekt de list. Maar het gaat heel bot net over
steerteonderwerpen. Je hebt heel veel over landelijke onderwerpen. Vind je Ja. dat noffelijk of vind je dat vervelend? Nou, we zijn provinciale verkiezingen, dus ik juist hoe provinciale thema's. Hè? Maar wij kiezen natuurlijk getrapt de Eerste Kamer. En nou ja, dat is inmiddels in 2 jaar natuurlijk een politiek instituut worden. Vroeger werd het een kamer van reflectie. En sindsdien is het een politiek instrument worden. Dus ja, dan krijg je automatisch een verscholing van politieke aandacht. En wordt het een landelijke verkiezingen. Ja, maar vind je dat vervelend? Nou, ik wil jou dat het over de provinciale thema's gaat. Ja. Ja, wie misschien al wel minder mensen naar de stembuskamer. Nou, zoals in elk geval de grote matadoren in de arena. En dan denk je, oh ja, dat ben ik verkiezingen. En Ja. zoals ze pas in het stemhokje dat je helemaal net op Samson en dat soort man stemmen kennen. Ja. Maar ja, dat is dan natuurlijk de taak om gewoon mensen te vertellen wat de provincie doet. Hè? En dat is dus dat is net zo makkelijk, want het is wel eens een bestuur, het middenbestuur, hè? Een beetje op afstand. Maar daar maken we toch duidelijk maken wat we doen. En altijd net nodig is, hè? Zo zitten we er als VVD in, maar wat ik gewoon net doen. Dus je moet net de kosten van kosten, die dingen waarvan wij vinden dat ze gebeuren moeten. Als de mensen uiteindelijk zeggen van, ja, daar hebben we gewoon geen behoefte meer aan, dan maken we dat vooral net aan. Ja, voor een soort mensen is het toch wat een onzichtbare bestuurslaag. Hè? Dat klopt. Dat leidt maar je hem zelf, denk ik. Nou ja, dat had ik te krijgen, maar natuurlijk wat uw taak is. Wij zijn vaak beleidsvoorbereidend voor ik wel orenhieden of orenuitvoeringsorganisaties. En dus wij zitten iets meer op afstand van de burger. Terwijl wij de impact van onze besluiten is vaak enorm groot. De Wiemoens, ik kan het wel beginnen, maar dat had natuurlijk een behoorlijke impact. En er zijn er wel meer zaken die Friesland behoorlijk beïnvloeden. Dus hoewel we op wat afstand zien en wat iets minder zichtbaar binnen dan de gemeente hier, of bijvoorbeeld de regering, is binnen besluiten die we nemen, die zijn vaak verstrekkend. Ja, nou, daar heb ik in een onderzoekje lezen nog wel aardig. Vind de Friese het nog wel aardig belangrijk dat er een provinciaal bestuur is. Ik geloof van alle provincies het meest zelfs. Klopt. Dan zijn wij misschien als provincie het meest herkenbaar. Hè, want ja, viel een Noord-Hollander hem Noord-Hollander. Ik denk het haast net, maar de Fries viel hem vaak toch wel een Fries. Ja. Het is een heel sterk merk. Dus het is ook mooi dat we die bestuurslaag misschien hier dan voorlopig maar wat harder. Maar zoals de Eerste Kamer. Zullen we die maar afschaffen? Nou, de Eerste Kamer in de huidige vorm is dan heel erg politieke instrumenten worden. Dat had natuurlijk te krijgen met dat de krachtsverhoudingen op een bepaalde manier er binnen nou, dus dan al je wolk in de politiek bedrijven. Maar als dat no gaat, ja, dat is net denk ik de bedoeling. Maar om het nou voor naar elkaar te schaffen. Ga je dit nou leert bijvoorbeeld op zo'n mediatraining? Dat ik dan vreeg je van, zullen we die maar afschaffen? Dat je net ja of nee zegt, maar jouw eigen verhaal. En aan de ene kant dit en aan de andere kant dat. Maar als het er nou ontwikkelt, dan zoek zitten van, nou ja, maar voor het afschaffen. Dat je zo'n antwoord ja maakt, ga je dat leert? Op mediatraining leer je voornamelijk om dicht bij jezelf te blijven. En gewoon uit te lezen wat je zelf vindt. Ja. Dat en dus ik net een gauw ja of nee zeggen, want dan ontneem je jezelf de kans van een taaljachting. Je moet daarbij ja of nee maar eens een keer kennen, maar dat ik zeker dwaan. Maar nogmaals, sommige dingen die vregen wat nadere toelichting. Nou, bij de Eerste Kamer dat is een ingewikkeld probleem. En zou dat no get? Ja, dat is net de bedoeling van de Eerste Kamer. Dus dat moeten we waarom zien oorspronkelijke betekenis. De Dat Kamer ik van de Reflectie. Precies. Zullen we nog even naar Kelly Clarkson? Prima. Ja, moeten we dat draaien trouwens? Stronger? Nou, ik heb een hele jippe bijbedoeling. Maar gewoon omdat het leuk een is. uptempo nummer vind ik leuk. Nou, kom maar op dan. You know the bed feels warmer, sleeping here alone. You know I dream in color and do the things I want. You think you got the best of me, think you've had the last laugh, bet you think that everything good is gone. Think you left me broken down, think that I'll come running back. Maybe you don't know me 'cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger.
kill you, makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Thanks to you, I got a new day started. Thanks to you, I'm not the broken hearted. Thanks to you, I'm finally thinking about me. You know, in the end, the day you left was just my beginning. In the end, what doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes you stronger, stronger. Just me, myself, and I. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. Stronger, leuk nummer van Kelly Clarkson. En we draaien het omdat Klaas Kielstra, de listloekers van de VVD, dat graag wil. En hij mocht het vadisse uitsturing van Jong Praters bepalen. Het laatste nummer dat we er dadelijk over een minuut of 4 mee uitgaan, dat is Hero My Family of the Year. Maar tot die tijd wil ik het met Kielstra nog even haar oor Dreamen van Friesland. Dat is het begrip dat Omroep Friesland de harkers mee benaderen had. Van breng nou eens onder woorden wat je Dream van Friesland is, hoe je hem toekomstbeeld van de provincie eruit zocht. En we willen dat graag zelfs van de politici ik weten. Wat ben jouw Dreamen van Friesland? Nou, mijn dream van Friesland is dat iedereen werk had. En want werk is wel heel erg belangrijk voor mensen, voor zelfontplooiing, om toekomst te kunnen maken, om perspectieven te halen op die toekomst. En dat is wel mijn dream, zeg maar zeggen. Hè. En daarnaast denk ik dat Friesland heel veel potentie had om nog heel lang een zelfstandige provincie te wezen. En daar maar van een hut aan werkje. En ja, mijn droom is dat we toch meer met boetelonen doggen. In de zin van dat we die Friese omutens, die we heel veel hebben in Friesland, dat we die weer activeren om Friesland in de wereld, om er wat mee te dwalen. Maar de Friese omutens die met als een soort ambassadeur optreden voor uw provincie. Ja, als ambassadeurs kennen ze voor u wat beschutten. Je kan denken hoe bijvoorbeeld in de export, hoe zit die merk in elkaar? Dat ze contacten lezen, dat ze tips jouwen. En dat netwerk van Friesen, daar kennen we wat mee dwaan. Dat maken we gewoon, dat we broeken en net misbroeken, vooral, maar gewoon broeken op een hele positieve manier. En dat jouwt ik weer dat Friesland naast de taal ik zie bijvoorbeeld eerst een vrege mijn zoon van ja, maar waarom moet ik dit doen, papa? Waarom? En toen dacht ik ja. Goeie vraag trouwens. Ja, nee, maar ik bedoel er wordt heel veel over praten. En uiteindelijk dacht ik ja, maar wie matten dus mensen die iets minder met de taal bezig zijn, maar wel, waarom is Friesland zo belangrijk? Op die manier ik enthousiasmeren om er wat mee te dwalen. Dus het maakt net een feestje willen voor bestuur en voor squaal, maar het bedrijfsleven kan er ik heel veel profiteren. Maar waarom is het zo belangrijk? Bijvoorbeeld die zelfstandigheid van een provincie Friesland. Als het nou gewoon praktischer is om dat in Noord-Nederland te regelen, waarom mij dan vasthouden, maar wij willen vast wel als Friesland een bestuurslaag houden. Ja, maar je kan heel goed samenwerken in Noord-Nederland. Dat ken prima. Dat ken ik. Maar uiteindelijk denk ik, dat zit gewoon in een Fries. Dat zit diep in je. Je bent een Fries. En dat wil je vooral net kwijt. Kom er net aan. Hè? Ik ben wel uiteindelijk een Fries.
En ja, dat zit in je. Als je de provincie weer inrieden, dan heb je dat bijvoorbeeld ook wel een beetje. En het is van u en dat moet ik zo horen. Maar wie maakt net de ramen dicht gaan, die maakt wel hier. Er is een hele wereld om ons heen. En toch kennen we dat vanuit die eigenheid en dat stuk gevoel wat we met z'n allen hebben, kunnen we dat prima organiseren. Nou, dat is mijn droom van Friesland, om daar maar wat mee te doen, om die ambassadeurs te activeren in de wereld. Punt. Want ooit begin ik nog te herhalen. En de titel is ik haast op. En we wonen nog wat jaren van Hero. Hier krekkels zijn. En meestal moet u nog even weten dat als het willen dit waarom te Shen is op omroepfriesland.nl. Het hele programma, je kent ik Shen, je kent waarom jij dat je denkt dat is mooi genoeg met die twee oud-kerels aan tafel. En als je er manje bij binnen, ik nieuwsgierig, dan zit Anja Haga van de ChristenUnie hier aan tafel. Dit weer het van Joert, Klaas Kielstra. Dank u wel. Dank u wel. Hero.